Leuk dit is weer de Weltspraken podcast. Het even een zette doet, maar mangs dan hij hem zie en dan maak je er werk van. Ik kreeg een uitnodiging om helemaal naar Den Haag te komen. Dat heb ik gedaan, want ik ga kijken met de baas van het CBS. Dat is namelijk Dick Terstegen. Dick, dankzij voor de uitnodiging. En wie maakt er wat van? Laat gaan. Start de band. Start de band. Nou, laat gaan. Hey Dick, hartstikke mooi. Martin. Hey, met Wondwijk. Ik moest naar een gang. Wat doe je hier toch? Je zit helemaal in Den Haag en nu. Ja, precies. Dat moet de leu wel helemaal weten. Helemaal in Den Haag en het tukkert. Want, ja, ik moest er met een kei net verloren zit in Den Haag. En Ja, om het nog slimmer te maken. Ik woon eigenlijk in Amsterdam en ik werk in Den Haag. moet je nagaan. Oh. Ja. Het is toch wat? Een speciaal spul. Hey, hoe duurder zie je hier terecht te komen? Ja, zo'n lang verhaal. Ik ben Dick Terstegen. Mijn moeder heet Hendrika van Drees. En mijn vader was Dirk van Turks. Mijn vader uit Bonnebroek. Mijn moeder uit Nutter. Ik ben zelf ook geboren in Nutter. En toen ik 18 was, toen ben ik naar Amsterdam en gegaan om door te studeren. En ik ben er eigenlijk niet meer weggegaan. En ja, na verloop van tijd moet je toch, na de studie moet je toch werk hebben. Nou ja, nu klinkt het wel heel erg, je bent toch wat. Maar ik kom bij het CBS terecht. Daar zit ik nu al 20 jaar. 20 jaar alweer. Ja. Maar je zit geboren in Nutter. Ja. En dat is kort bij Riesen. Dat is heel dicht bij Riesen, ja. En daar kom ik dan weer vandaan. Ja. Dus, maar je zit opgeruid met plat. Ja, mijn vader en moeder die kan allebei plat. En ik had ook nog opoe in huis. Dat was toen wij van die 3 generatie gezin. Mijn vader en moeder, toen ze trouwden waren, toen gingen ze bij opa en opoe in huis wonen. En er kwam Veerwichter. Later kwam er nog een. En toen dacht mijn vader, nou, nu is het mooi was. Wie zet een nieuwe huis erbij. En daar kwam hij te wonen. En toen mijn opa overleerde, toen kwam mijn opoe erbij in wonen. En toen had ik dus een opoe in huis. Ja, en hij was in de 90. En dan kan je zo plat als maar kon. Dat kon niet als. Dat kon niet als. En niet waar? Ik kon wel als, ja. Maar toen ik naar Amsterdam kwam, toen had ik nog wel een heel duidelijk accent. Dat is er op een gegeven moment wel overgegaan. Ja. Ja, want kreeg je de opmerkingen nou of hoe deunig? Ja, wat dacht je? Ik deed wel mijn beste, maar ja, na een paar beertjes, na een paar pilsjes was het toch wel weer slim. Ik kwam wel in de gaten van, oh, dat is ook wel leuk. Zei ik dan. Ja, en cola. Was iedereen er wel hoe je vandaan kwam. Ja. Maar goed, ik had geluk, hè, want Herman Vinkers werd net populair. Dus ineens was je de grote man in de stad. Ja. Verneem je nog dat er verandering in is gekomen? In wat? In hoe ze tegen verschillende accenten aankijkt? Nou, ik maak waar dat... kijk, ik zit er nu zelf... ik werk nu zelf weer een tijdje in de communicatie. En ik maak er waar dat het... leu met een accent, die wordt toch wel beschouwd als authentiek. En dat heeft toch ook wel een zekere meerwaarde. Mm-hmm. Dus er is niet aan een schaafd. En dat wordt niet door allerlei vuurlichters wordt dat rechte truck. Maar dat is gewoon echt. Mm-hmm. En dat heeft toch ook wel iets. Dat heeft ook wel iets moois. Ja, ongepolijst. Ja. Niet door een filter. Niet, hoe zeg je dat? Vuurbedag. Zoals het is. Ja. Ja. En ja, wel, je zit hier nu bij het CBS, maar wat doe je precies bij het CBS? Nou, ik werk inmiddels 20 jaar bij het CBS. En de laatste 5 jaar zit ik in de communicatie. Mm-hmm. 5, 6 jaar geleden heb ik begonnen met alles wat communicatie is en met je ummen te gooien. Door vuur, nou zeker in 2010 door vuur, houdt toch een beetje een stoffig imago. Hè? Die leur van de Cyphers, die telt alles op. En die brengt dan die Cyphers naar boeten. Maar ja, wat het nu precies betekent, daar moet je zelf maar uitzoeken. En als hier een vraag binnenkwam, dan was het toch van... daar belt iemand, daar is ook dan een antwoord voor hem, puur met hem.
Maar een jaar of 6 geleden kwam hier een baas, 7 jaar geleden is het inmiddels alweer. En de hoogste baas, die vond dat het tijd was die communicatie echt op de schop te gooien. Naar boeten te trainen. Naar boeten met en te zeggen van, nou ja, visite hier, allemaal met belastinggeld. Maar alles wat je hebt, dat is eigenlijk belangrijk voor iedereen. Dus het is... Het meeste waar ik wou door, dat is verplicht. Hè. Dat doet alle landen in Europa door dat. Je hebt over hoeveel lui er geen werk hebt, hoeveel lui er een uitkering krijgt, hoe hard dat de economie groeit. Dat doet alle landen op dezelfde manier. Mm-hmm. Maar het kan best belangrijk zijn dat ook voor de rest van het land, voor alle burgers in Nederland, is dat belangrijke informatie. En hij vindt het belangrijk dat iedereen dat ook op een goede manier te weten kwam. Mm-hmm. Dus toen hebben we de communicatie, alles wat met communicatie te maken heeft, dat hij bij elkaar gebracht. Ja, ik ben nu wel actief bezig om al onze cijfers goed voor het daglicht te brengen. Mm-hmm. En te zorgen dat het ook, dat iedereen het ook hoort. Nou ja, vandaag hij het ook misschien wel hoort. Ik ben hier met een auto heen gekomen. Dat op de radio kwam, hoorde niet op de radio dat, wat was het, 8,8 miljard euro zetten we aan de export van vlees. Mm-hmm. Nou ja, daar kreeg we dat niet te horen, maar wat te nemen. Mm-hmm. En we zorgt er ook voor dat als dat hebt, dat bij de media terecht te komt. En die media die zorgt er dan weer voor dat iedereen het te horen krijgt. Voornamelijk. Ja, het is best mooi om te doen. Omdat het ook wel, het geeft ook wel een zekere trots brengt het met zich met. Ook voor de lui die hier werkt, hè, die aan die onderwerpen werkt en die dan later weer op de radio hoort van, export van vlees, heb ik aan mij dan. Nou ja, dus dat heeft ook wel weer, dat heeft ook wel wat. Ja, maar je zit ook druk op Twitter. Ja, niet meer zo druk als vroeger, maar ik zit er wel op. Ja, daar kennen we elkaar ook van, hè. Mm-hmm. Want die deden dan af en toe iets in het plat en dan soms dan reageerde ik daarop. Mm-hmm. En dat was eigenlijk wel grappig. Ja. Ja, en maar die zitten natuurlijk vooral het CBS in gezichten te geven. Ja. Heeft iedereen van het CBS een Twitter-account of is het bepaalde leur alleen? Nee, kijk, Twitter, daar moet je ook wel een beetje van holen. Want als je pech hebt en die maakt een opmerking, dan kun je soms heel Twitter doorheen krijgen. Mm-hmm. En iedereen kan een hele boeven. Of die bent om een vuur, of die bent om een tegen. Je hebt hier bij het CBS een paar woordvoerders, echte experts bent dat. Je hebt Peter Hein van Mulligen, dat is de hoofdeconoom. Die doet heel veel op Twitter, die legt ook heel veel uit. Je hebt Tanja Traag, de hoofdsocioloog, en Ruben van Galen, de hoogleraar in de demografie. Nou ja, ik zeg het ook niet goed, dus als het nu heel erg op me wordt, dan verneem je dat zelf. Investeert het toch niet? Nee, hij begint er toch niks van. Die doet heel veel op Twitter, maar die bent eigenlijk best serieus. Ik ben ook wel serieus, maar ik probeer er ook een beetje een kwinkslag van te maken. Mm-hmm. Ja, dat valt me op. Maar ik reageer je een keer met die leuren op de plek zetten of zo. Doe je dat vaker of zit daar in? Of? Nee, ik ben niet iemand die lui op een plek zet. Zeker niet op Twitter, omdat het toch ook wel op gezeiken met zich met kan brengen. Mm-hmm. Maar ik probeer er soms wel een grap van te maken. Nou ja, het vuurbeeld hoe het elk met begin bent, dat bent de panda's die naar Nederland heen kwam. Mm-hmm. Dat was in 2017 volgens mij. En iedereen was er vol van. En ik had een kaartje gemaakt met zoveel panda's per 10.000 inwoners. En eigenlijk kon je toen zeggen van, ja, dat was eigenlijk helemaal niet de bedoeling. Maar dat we op reageerd van, er wordt er een hoop druk over gemaakt. En kijk eens hoe grappig dat is. Terwijl eigenlijk was het helemaal niet meer de bedoeling om grappig te zijn. Maar dat kwam toen zo. Ja, mooi. En hij nog dat is ook een vraag dik hoe je het vuur stelt daar. Als je op een verjaardag zit en begint er een met cijfers te gooien, heb je dan de neiging om te zeggen, wacht even? Of, ik let altijd wel goed op dat iemand het... en hangt er ook een beetje vanaf wie het is en wat er zegt. En kijk, als het echt nepnieuws is, als er echt niks van klopt, dan... ik griep er niet in, maar ik zeg er wel voorzichtig van, misschien is dat toch aas. Als je zegt, kijk, maar ik wil niet de bedweter uithangen net altijd... of een keel uithangen net altijd beter werd. Mm-hmm. Maar dan komen we toch weer in de huiskamer terecht, hè? Ja. Want je zit niet zomaar een of wat te steren, maar dat is een bekende familie. Je hebt een zuster net die heel bekend is. Ja, klopt.
Dan Dus- is het wat minder goed met de cijfers, maar dan is het dan weer beter met de woorden. Ja. Ja. Ik zou er dan ook een keer bij me nemen. Maar ja, Ja, dat moet je dan maar vragen. dat is het volgende punt. Ja. Maar ja, maar iedereen heeft zijn dingen. Hebben nog meer kundig volk uit de tegen familie of... Nee, op zich, kijk, je bent, al mijn broers en zusters, die bent allemaal goed in de dingen die ze doet. En sommige lui, die komt wat meer in de media, op tv, als de anderen. Maar iedereen is natuurlijk hartstikke goed in wat er kan. Mhm. Ja, oké. Mooi overpast antwoord. Kijk, het is niet zo dat hij nu toevallig op televisie komt of je zit actief op Twitter, dat je dan beter bent dan een ander. Nee, dat is ook zo. Dat is ook wel een beetje dat Twentse wat er nog in zit, hè. Doe Ja. maar gewoon, dat doe je gek genoeg. Zo is het. Maar dat heb ik zelf ook. Ik treed daar zelf meer naar boeten. Omdat ik dat voornamelijk belangrijk vind en dat meer in de openbaarheid komt. Maar als je dan ook kijkt, bijvoorbeeld mijn eigen broer. Er wordt met mij altijd de pronk van, hij heeft universiteit gedaan, bla bla bla. Maar mijn broer dan is klokker dan ik, want ik kan dingen maken. Als je ons loslaat in de natuur, zeg maar, dan redt mijn broer zich. En ik kan alleen maar schreeuwen en kijken. En daar kan je geen vuur met maken of wat ook, zeg maar. Dus dat is lastig. Maar ja, dat is wel een ding moet leu misschien niet zo gauw over nadenkt. Dus ook in Nederland is dat heel slim van, de VMBO'ers en dat soort dingen. Dat hij dan minder zon wen of zo. Of terwijl dat, iedereen heeft zijn eigen stijl. Ja, precies. Ja, dat vind ik wel voornamelijk dat mag eens een keer te benoemen. Nou, zeker. Dat mag best gezegd worden. Ja. Hoe gaat het ook aan met CBS? Wanneer jullie door cijfers presenteren. Ja. Jullie door dat mooi in kaart te brengen en infographics maken en dat soort dingen. Door jullie ook dingen uitleggen of op een bepaalde manier benaderen? Of... Nou ja, probeert wat de dingen goed uit te leggen. Waar we steeds meer dood is... we maken nu tegenwoordig ook zelf podcasts. En dan is er wel iemand die dan aan een van onze leu vraagt om het gesprek te begeleiden en dingen uit te leggen. Nou ja, een hele bekende voorbeeld, dat is bijvoorbeeld de werkloosheid. Als je door een cijfer naar boeten brengt, dan ben je heel veel lui, dan maak ik gewoon heel veel lui die gelooft dat niet. En dat is wel iets wat in al loopt, heel veel lui die gelooft elk niet wou zingt. Mm-hmm. En dan probeer ik wel heel duidelijk uit te leggen hoe als een vie tot zo'n getal komt. En, fake news, heb je daar last van, ja? Ja, daar hebben we wat mee te maken. Of je hebt last van, of je hebt er wat mee te maken. En dat is vooral dat heel veel commentaar krijgt. Van, hoeveel leu hij dat dan aan Frank? Ja, je hebt mij niks aan Frank, dus daar klopt allemaal niks van. Ja. Dat is natuurlijk de meest gehoorde reactie. Maar ja, wou dan dood bij, hoeveel leu er geen werk hebt, dan leggen we precies uit hoe dat zo'n cijfer wordt bereikt en wordt bepaald. En dat hebben we niet zelf bedacht, we het er niet meer afmaken, maar dat zijn hele strakke definities vuur. En die afspraak die geldt voor alle landen in Europa. Mm-hmm. Dus dat betekent dat als de werkloosheid hier 3% is en in Duitsland is het 4%, dan houdt dat op precies dezelfde manier dat vastgesteld. En dan is het nog de vraag, hè, dat is dan een definitie, een precies een definitie van werkloosheid is. Mm-hmm. Als je geen werk hebt, als je moet wel op zoek zijn naar werk, je moet ook beschikbaar zijn voor werk en je moet het ook willen aannemen. Mm-hmm. Nou, en als je een van die dingen niet voldoet, dus als je niet zoekt naar werk, dan ben je ook niet werkloos. Hè? Zo simpel is het. Juist. Zo simpel is het dan. Hè? Maar dat kan natuurlijk best zijn dat iemand net niet zoekt naar werk, dat op dat moment niet kan, omdat er voor een zieke partner moet zorgen. Mm-hmm. Of dat er nog naar school gaat, maar eigenlijk wel wil werken. Mm-hmm. Nou ja, daar houdt dan ook wel weer allerlei uitsplitsingen vuur. Dat leggen we dan ook wel uit. Maar wat steeds meer dood is, steeds meer uitleggen wat al precies dood en ook hoe al zoiets hebben gedaan. Nou, een ander voorbeeld, je hebt vorig jaar een onderzoek gedaan naar wat Leu nu denkt over veranderingen in het klimaat. En dat begint ook met de vragen van, denk je dat het klimaat verandert? Nou, dan komt er allemaal antwoorden uit. Dat brengen we dan naar boete, maar dan zeggen we erbij, dit is een onderzoek en het is gebaseerd, daar heb 3600 Leu aan met gedaan. En dat is dan een zogenaamde, dat is een representatieve steekproef.
Dus niet alleen maar kerels van 50 jaar of niet alleen maar vrouwen van 40 jaar, maar alles verdeeld. Dus kerels, vrouwen, mensen met een universitaire opleiding, mensen met een VMBO-opleiding, ouderen, jongeren, alles dat bij elkaar, dan komt dan tot zo'n cijfer komt er dan uit. En dan proberen we hier gewoon uit te leggen van ja, zo komt dat tot stand. En ja, dan weet er altijd lui die zeggen van ja, haha, ik geloof er niks van. Maar ja, op een gegeven moment holt het op, hè. Ja, je kunt niet op alle leur antwoorden. Nee. Dat klopt. Denk je daar niet van, maar je zit natuurlijk op Twitter, dat je hoe mangs een keer op de tongen moet bieden, of? Nee, nou kijk, ik ben ook wel iemand dat altijd heel zeker met weet voordat ik tot een hele duidelijke uitspraak kom. En ik kom ook uit de wetenschap. En een van de dingen van de wetenschap is eigenlijk dat je het nooit zeker weet. Dus ik hoor me altijd wel in. Oké. Maar ik probeer altijd wel, hè, als iemand dan zegt op Twitter van, hoe kom je tot die cijfers? Dan zeg ik wel, nou ja, hè, zo hou dat er dan en hier kun je het allemaal vinden en daar zit het allemaal in. En als je een vraag hebt, vraag nog maar een keer, als je het niet snapt. Dan leg je het doet. Oké. Je doet met de CBS doe je natuurlijk van allerlei verschillende gewesten door je bekijken en regio's. Verneem je heel vaker zie een soort scheid tussen oost en west. Heb je daar een voorbeeld van? Heb je daar een verklaring voor? Ja, kijk, er is natuurlijk wel een verschil tussen de Randstad en de regio. En dan met name bij de grenzenstrekken. Dat zie je in Zeeland, dat zie je in Limburg, maar dat zie je natuurlijk in Groningen ook wel een beetje. In Drenthe zie je het ook. Er is vergrijzing. Meer ouderen, minder jongeren. En dat is wel iets wat al heel lang aan de gang is. En dat bepaalt heel veel voor zo'n regio. Een krimpregio. Ja, dat betekent gewoon dat je hebt andere dingen nodig. Je hebt andere vormen van zorg nodig. Er bent natuurlijk minder, je hebt minder winkels. Je bent langer onderweg voordat je bij een scholen bent of bij een ziekenhuis bent. En ja, die verschillen, die zie je toch wel gebeuren. Nou ja, waar je de laatste trouwens ook weer ziet, zeker vorig jaar, is dat het toch atelier verhuist. Dat er weer relatief meer verhuist naar de regio, dan dat er naar de Randstad heen gaat. Als je weer rummen komt? Of, Ja, ik weet niet of ze weer rummen komt. Er kunt ook andere leuven hè. Wat natuurlijk ook gebeurt, dat gebeurt ouderij in heel Nederland, is dat de woningen die worden steeds duurder. Ook in Riesen. Volgens mij is daar ook niet meer te betalen. Nee, dat is dat reist ook de pan uit. Ja. Dat is niet mooi. Maar daar is het altijd nog wel weer goedkoper dan in de Randstad. Dus je zult natuurlijk ook wel zien dat er zult natuurlijk altijd wat lui die dan in de Randstad hun huis verkoopt en dan in Twente gaat wonen of in Drenthe gaat wonen. Maar goed, om nu te zeggen dat er al volkstammen die kant op gaat, dat is nu ook nog weer niet het geval. Nee. Heb je zelf nog het idee dat je nog eens een keer weer terugkomt of niet? Of je woont nog in Amsterdam, je hebt daar een leven opgebouwd. Nou ja, ik woon er inmiddels al meer dan 30 jaar. Ik denk niet dat het er nog van komt. Ik ben trouwens wel, vroeger woonde ik in de binnenstad. En ik woon nu wel aan de rand. En dat bevalt me ook heel goed. Ik woon Amsterdam Zuidoost. De Bijlmer voorbij, zeg ik altijd. Maar wel precies aan de rand, heel dicht bij het groen. En dat bevalt me ook prima. Ik heb niet de neiging om nog weer de stad in te gaan. Maar goed, ik heb nu een eengezinswoning. De Wichter gaat zo'n beetje het huis uit. Dus we zitten wel eens te kijken op termijn een kleiner appartement. Wie weet. Maar aan de andere kant, het bevalt nu nog prima. Ja. Ik heb allemaal kameraden door. En is de Ollester, is dat nog in de familie? Of? Nee, dat is weg. Oké. Ja. Dus daar kan je ook niet weer... Dat kan ik niet weer. Oké. Nou. Vooruit. Je bleef in Amsterdam. Ja. Mooi. Ja, iedereen is in de keuze natuurlijk. En, gelukkig. Ja, nee, dat is helemaal goed. Één ding wat me van neer opviel, want ik zit natuurlijk vooral in die spraken te verheugden, zeg maar. Ja. Er was een jongen die vroeg of er bijvoorbeeld waren waren voor wiet en voor marihuana en zo, die in het plat hadden. En toen daar zat ik trouwens in zo na te denken. Ik dacht van, eigenlijk niet. Want wie rookt dat spul niet? Bij ons is er heel veel drankmisbruik, zeg maar. Ja. Dus daar heb de lui de handen vol aan, zeg maar. Dus
Maar toen heb ik inderdaad eens bij het CBS gekeken. En inderdaad, ja, Twente steden haalt die bouw nou. Als het gaat om drankmisbruik. Oh, is het hoor? Ja, dus dat heet weer. Dat heet de CBS weer. Die heeft dat allemaal onderzocht. Maar dat is natuurlijk wel één ding. En een ander ding met de volksgezondheid is dat hier bij ons dan, zeg maar, de hart- en vaatziekten tegelijk ook de panoereis, zeg maar. Dat op de kaarten van Nederland die Twente vuurrood. Ja. Ja. Ja, die draak is helemaal niet groot, hè? Drank is niet groot en Nee. ongezond eten. En volgens mij ook minder sporten. Terwijl er toch maar redelijk wat sporters uit bij ons uit de buurt komt. Je hebt nu in het Nederlands elftal, want we zitten nog vol in de oranje gekte. Wout Weghorst, Zeker. uit Borne. Ja. Ja, maar ja, verneem je nog meer van dat soort dingen waar als wie eruit springt? Of heb je daar geen beeld van? Nee, ja, ik heb er wel naar gekeken, maar ik zag op zich geen gekke dingen. Ik zag al wel dat ik heb eigenlijk meer naar het hele Neder-Saxische gebieden gekeken. Mhm. Dat in Drenthe ben je wel wat meer tevreden met de vrije tijd die ze hebt. Maar goed, je moet er ook weer rekenen met dat in Drenthe woont weer heel hoop oude lui, Mhm. die waarschijnlijk al met pensioen bent. En die ook wel weer een heel hoop vrije tijd hebt. Ja. En Drenthe steeds voor een groot deel leug natuurlijk. Drenthe zit voor een groot deel leug, maar... Dat is een klein percentage. Ja, Drenthe is op zich, daar woont niet zo heel veel lui. Maar de lui die er woont, die bent allemaal redelijk tevreden. Ja. Misschien ook wel omdat ze de ruimte er hebt. Precies, Ja. dat zal ook wel met helpen. Ja. Maar wat mij ook altijd bezig hield is natuurlijk... Ik had net al dat ik vullen met Duitsers door. Dus daar gaat de grens over. Is er nog aansluiting met het statistiekbureau Duitsland... of uit Noord-Rijn-Westfalen of Niedersachsen? Of... Ja, er is wel via wel een project. Dat heet Interreg. Dat bent de grensoverschrijdende statistieken. Ja, Ik bedoel niet dat die statistieken nou grensoverschrijdend gedrag vertoont. Zo vertaal ik het dan meestal. Maar dat gaat wel over de grens trekken. En dan kijken we wel van hoeveel werkt er nu in Nederland en woont in Duitsland en andersom. En ik ken die cijfers niet op mijn hoofd, maar ik weet natuurlijk wel, en dat is ook wel weer logisch, dat als je in Duitsland woont en die werkt in Nederland, dan woon je niet heel ver van de grens over. Nee, ja, Dan dat ben is je natuurlijk ook weer heel lang onderweg. Ik heb wel begrepen, maar dat zou goed een boek wat ik aan het lezen was, is dat het allemaal niet zo... ik weet niet hoe dat nu is, maar 5 of 10 jaar geleden was het nog niet zo eenvoudig. Het kan wel, maar als je in Duitsland gaat wonen of als je in Duitsland gaat werken, dan verandert er waarschijnlijk weer iets aan uw AOW-opbouw. En dus dat zijn allemaal dingen hoe je rekent met om. Oké. Dus ik weet niet of het allemaal zo eenvoudig is. Het gebeurt. En volgens mij kun je in Duitsland voor hetzelfde geld iets groter worden als in Nederland. Ja. Dus het zal voor heel veel leuwen rennen om dat te doen. Ja, en natuurlijk Noord-Rijn-Westfalen, 17 miljoen inwoners. Dat is hetzelfde als in Nederland. Ja. En natuurlijk als je bij ons in de buurt jaagt, dan kom je alle de witte nummerplaat met kom je tegen van Noord-Rijn en Bor. En van Borken is dat geloof ik. Ja, zit daar ook cijfers van? Hoeveel leuren er heen en weer werkt? Of is dat... Ja, die helwaar, maar die heb ik zo niet paraat. Maar ik bedoel, bent ook weer geen volkstammen die dat doet. Maar er bent er natuurlijk best wel die dat wel doet. Ik weet niet wat het allemaal bindt. Hè. Dan kun je natuurlijk ook wel, ik weet niet of er aannemers bij zit die vanuit Duitsland hierheen gaat. En die zult op zich, hebt hij natuurlijk geen vaste werkplaats in Nederland. Wat ze vieren natuurlijk vooral met, dat is de leu uit Boetland, uit Duitsland en België, die echt bij een bedrijf in Nederland werkt. Dus niet als je een opdracht vanuit Duitsland in Nederland hebt. Je hebt natuurlijk in Duitsland heel veel van die keukenboers en van die kozijnzetters. Ja, Küchenwelt. Ja, die komt, die gaat heel al aanduwen. En die komt ook in Amsterdam. Ja. Dus die belt ook aan bij mij van, wilt u een nieuwe kozijnen van Schuko? Ja, er waren altijd... Ik had het over cijfers, 100% van Nederland kan je het Nederlands. Is dat zo? Want er wordt altijd gezegd van, er zit iets van 21 miljoen lui dit Hollands kan je het. Maar er zit ook Friesken, en er zit Limburgers, en er zit Neder-Saxen, en er zit Brabanders, en er zit Zeelanders. Is dat zo? En
Maar wie zit altijd een beetje zo van, één land is één sprake. Maar dat is natuurlijk niet zo. Nee. Maar dat bewijzen we nog. Ja, hoe wordt dat met omgegaan, zeg maar? Is dat een parameter hoe het CBS nou kijkt of niet? Nee, wie kijkt ook vooral naar cijfers en niet naar spraken. Okay. Dus kijk, we weten natuurlijk wel hoeveel leu er ouder woont. Per week bij wijze van spreken. En je kunt ook nog wel per week kijken hoe wat de herkomst is. Maar dan heet vooral of zo'n boetland komt. Maar je kunt niet. Je kunt, als je dat echt per se wilt, kun je wel per persoon uitzoeken hoe hard de geboren is en hoe die levensloop is geweest. Maar dat is een hele ingewikkelde exercitie. Daar daar ben je heel lang aan rekenen, wil je dat voor elkaar hebben. Ja, maar goed, grofweg kun je zeggen wie waar hij woont. Maar dat betekent nog niet welke taal hij spreekt. Je hebt zelf als je keer zo'n sommetje maakt hoeveel leu er nog Rieses of Tens spreekt. Ja, ik probeer het daar inderdaad een beetje op Riesen te richten, want daar ga ik cijfers van. In 1950 woonden er 12.000 nog wat leu in Riesen. Ja. Van uitgehaald dat 94% daarvan toen plaatkeurt, want dat beweert de oude leu allemaal. Ja. Want er zit ook altijd wat in. Intrekken ze weg, een pastoor, een dominee en een burgemeester, die kan je geen Riesens. Nee. Dus loud vuur gemaakt van 94% uitgaan, dan kom je op iets van 11.000 leu, wat dan in 1950 Riesens zouden kunnen. Ja. Je kijkt naar de bevolkingsgroei in 2004, ik weet niet, het is aan een zetje in leer, dat ik het onderzocht hebben. In 2004 waren er volgens mij iets van 28.000 leu waarin Riesen wonen. En in 2004 was ook het onderzoek de taaltelling Neder-Saxisch van Bloemhof et al. Ja. Ik gooi het er maar gewoon in. En Bloemhof et al en iets van 62% van de leu in Twente, waar dan onderzocht wordt beweerd, kan je in alle dagen plat. Ja. En als je dan kijkt hoeveel 62% van 28.000 is, dan kom je uit op 17.000 leu, wat plat kan je het in Riesen. Dat is nog altijd 5.000 of 6.000 zelfs meer als die 11.000 in 1950. Zeker. Dus zo slecht gaat het ook helemaal niet. Het is alleen, er zit meer niet-sprekers bij je komen. Dus die manieren van statistiek bekijken, dat is net helemaal iets anders. En het is maar net hoe je ze zelf interpreteert. En dat is hem ook vaker. Want er wordt in de Nederlandse media altijd heel negatief over onze spraak gesproken. Van het gaat slecht en er is nog maar zoveel procent van de leu waar het duur geeft en zoveel procent van de jonge leu waar het keurt. Maar als je net even iets anders benadert en kijkt naar absolute aantal, dan zal het altijd nog meer zijn als toen. Ja, nee, dat klopt. Hij gelijk. En eigenlijk kijkt dan precies over hoe je met statistiek om kunt gaan. En je kunt het in absolute zin bekijken. Wie kijkt het toch vaker wat meer in relatieve zin om ook het wat breder verband te trekken. Mm-hmm. Om te kijken wat er nu echt gebeurt. Want het is, en natuurlijk, je hebt gelijk, hè, er bent er meer die Riesen spreekt. Maar als je naar de hele bevolking kijkt van Riesen, dan is het aandeel de halve van hem. Dus je moet natuurlijk ook die leu die het geen Riesens meer spreekt, die zou je er ook bij moeten betrekken. Ja, klopt. Maar goed, het is wel wat fijn voor de Riesen dus, dat ze vaker hun ei kwijt kunt bij andere leu. Ja, dat is zo. Nee, maar goed, dat vind ik altijd mooi om dat soort kleine dingetjes net even een leu anders te laten nadenken. Ja. En dat maakt het ook wel mooi. Ja. Maar goed, wie kijkt ook niet naar wat de leu spreekt. Er bent wel onder... ja, dat zeg ik nog maar. Ik weet niet hoeveel leu uit laag geletterd bent door de via. Ik bedoel niet dat geen Nederlands kunnen laag geletterd is, maar... 1 op de zoveel? Ja, bent er nog best wat, hè? Ik ben wel bij Laurentina. Ja. Maar, ja. 1,5 miljoen of zo, dacht ik, hè? Ja. Dat is nog best wel wat, hè? Ja, dat laaggeletterdheid heeft ook meer vaker te maken... Dat heeft vaker te maken met de sociale status van leu... dan met hoe ze vandaan komt, wat ze spreekt. Ja, en iemand natuurlijk onderhouden. Iemand uit wilt, met onderhouden, ja. En als je in een praktisch beroep zit, dan kom je er ook niet zo aan toe om het te onderhouden, zeg maar. Er worden wel vaker gedwongen om formulieren in te vullen, maar daar kun je hoe makkelijk onderhouden. Ja, het is ook niet dat ik hier nu elke dag plat kan je. Nee, maar ik had touwen schreeuwen en lage lettertijd. Ja.
zeg maar, ook in het Nederlands of in plat of wat dan ook. En inderdaad, laaggeletterdheid in het plat, dat is nog veel hoger. Want dat leren we helemaal niet op school. Nee, klopt. Zal niet door vuur wij? Om dat in te voeren op school? Een platte, ik denk niet dat ik daar vuur binnen. Nee? Nee. Ik weet niet of het goed is voor de leur. Het is alleen maar platkheid. Je kunt het wat doen, maar dan moet je ook zorgen dat er heel veel aandacht is voor de Nederlandse taal. Ja. Nee, ja, goed. Vaker wordt dan presenteerd als een of-of. Maar dat hoeft natuurlijk niet zo te zijn. Nee. Het is natuurlijk en. En de omgeving waarin het gebeurt is toch vrij Nederlands oriënteerd. Dus. Ik kan me wel voorstellen dat het goed is voor de taalontwikkeling. Als je beide talen leert. Ja, meertaligheid is altijd groot. Ja. Heeft het plat ook nog geholpen of niet? Het plat me even helpen. Ja, nou ja, goed. Op zich kan ik natuurlijk wel makkelijker Duits verstaan dan dat lui die geen plat kunt. Dat scheelt wel. En ja, kijk, en toen ik nog in Nutten woonde, toen kon je niet als, ja. Ik bedoel, die niet als. Dus en het hun ook wel bij dat gebied hoe dat ik woonde. Dus dat zorgt natuurlijk, ja, integratie, dat was ook niet nodig. Want mijn vader, die kwam daar vandaan. Hoeft hij ook niet te integreren. Maar ja, toch ook heel raar. En als ik door zou worden en ik zou alleen maar Nederlands zou kunnen. Ja. Maar ja, dat was toen niet in vragen. Toen was alles in het De hele stuk Duits. ja. Er wordt ook altijd zo hamerd op migranten. Dat migranten de spraken moeten leren. Ja. Maar stel nou dat een migrant, want ik woon toevallig naast Irakezen. Ja. Die kunt al heel goed Nederlands. Ja. Hartstikke knap. Ja. Dat heeft ze heel gauw zich dat ingemaakt. Ja. Is het integreren in de samenleving of integreren via de instanties? Want als je Riesen komt en die kan alleen maar Hollands en eigenlijk alleen maar zo Nederlands, dan wordt het zeg maar. Dan kom je niet aan de bak. In Riesen, nee. In Riesen, nee. Eigenlijk moet de Irakees me ook nog plat kunnen. Nou, misschien wel. Ja. En dan denk ik altijd van, ja, in het land waar ze zelf vandaan komt, in Syrië, Irak, die kanten, zeg maar, is ook niet alleen maar Arabisch. Daar heb je ook Koerdisch en allerlei andere spraken. Dus die zit al gewoon dat er spraakverandering is, of dat er verschil is. Dat er meertaligheid is. Ja. Denk je dat er ook aandacht voor moet zijn? Ja, dat vind ik wel een ingewikkelde kwestie, want het lijkt me ja heel wat voor een Irakees dat het Nederlands leert. Maar dat er ook nog plat met kuien. Dat is nog lastiger. Hè? Maar het kan. Er zijn voorbeelden van dat het kan. Oh, dus. Mooi. Ja. Dat vind ik altijd wel mooi, dat het dan toch kan. Ja, ik ken toevallig een Turkse plaatwerker. Ja. En ja, dan is rechtstreeks van Turkije in Riesen terecht te komen. Ja. Dus dan heeft nooit fatsoenlijk Nederlands geleerd. Dus dan kan hij alleen maar Riesens. Oh. Dat is dan misschien ook weer niet helemaal goed. Maar het is wel grappig om te horen. Kan ook nog, en ja. Een vrouw uit Corsica. Ja. Of Sicilië. Een van de beide eilanden. Maar dan doet dus strak Riesens. Ja. Maar dan wel met een Italiaans accent, zeg maar. Oh ja? Dus dat is ook wel mooi. Dat snatert een beetje. Dat is heel grappig om te horen, ja. Dus het kan wel. Ja. En Dan gaat ze ook naar de korken. nou, ik weet niet of ze zo kwaad is, maar het zal zo kunnen, ja. Ja. Ja, dit doet echt ouderwets Riesens. Maar dan, als hij ook niet oplet, dan begint het zo Italiaans te snateren, zeg maar. Ja. Wel grappig. Nou ja, zo zie je dus toch wel dat Leu wel in staat bent om een andere taal aan te leren. Ja, en of dat nu Riesens is of Hollands, dat kan dus allebei. Maar het is natuurlijk ook hoe je terecht komt. Ja. En Ja, je zult in Riesen geen Limburgs leren. Nee. Dat denk ik niet. Kon ook wel handig zijn, want dan versteekt elkaar ook wel. Maar ook wel eens een keer een podcast van Obenum. Oh ja, in Limburgs? Ja, met een Limburger, ja. Ja, Limburgs is toch weer een heel andere taal. Ja. Heb je zelf nog dingen die je weet weten? Of ik zelf dingen heb die je wil weten? Nee, ja, ik ben op zich wel benieuwd hoe je daar nou zo in terecht binnenkomt in die liefde voor het Neder-Saxisch. Ja, het is ook, Riesens en... Ja, ik doe daar Riesens, maar dat is een vorm van. Ja. Dus, ja, klopt. Ja, hoe staat ik hem? Een heel lang verhaal. Ik was altijd al wat talig. Ja. Ik hoor niet toezuren. Ik eet zijn Riesens, want mijn vaker probeert en mijn moeder het Riesen. Oh ja, dat is ook nog een verschil, hè? Daar hoor ik al verschil in. Ja. En wie moest naar het Hollands kijken? Ja. Want plat is niet netjes. Ja. Terwijl mijn vader mo hartstikke netjes plat kijken. Dan zag je een verkeerd woord tussen. Dus dat vind ik toen al een beetje vreemd. Maar goed, hè? We praten Nederlands, we hebben een accent. Goed, en met dat accent kom je dan te studeren in Utrecht. Ja. Ik heb dan zet je in Ierland gewoond. Ja. In Ierland
hebben ze natuurlijk ook een zwaar accent. Mhm. Terwijl als ik daar kom met mijn gepolijste RP English. Mhm. I used to speak English like this. Mhm. Keurig. Maar daar wist je in Ierland natuurlijk niks van weten. Want de Engelse onderdrukker, bla bla bla. Mhm. Dus, en ik word achter skap, wordt nog. Dus het was handig dat ik mijn plaats zal aanpassen. Of in ieder geval mijn Engels zal aanpassen. Dat het wat Ierse zal klinken. Ik was op dat ogenblik in de leer om leraar Engels te worden. Ja. En ik had voor de tijd had ik prachtig goede cijfers voor mijn uitspraken. En, Ja. en toen kwam ik dus terug met een zwaar Iers accent. Ja. En toen was het in één keer van, will the kids understand you? En dat was dus een probleem. Ja. En toen kwam ik er dus achter dat ik het lesgeven wat minder mooi vond, maar het Mhm. Engels was. Mhm. Dus toen ben ik naar de Universiteit van Utrecht gegaan. Het Engels meer uit te delen. Nou, en toen was er in één keer wat ruimte voor mijn Ierse accent. Toen zeiden de leur zelfs van, goh, wat gaaf, Ja. mooi. Moet je meer mee doen? Ja. En, maar ik had wel een heel strak Dublinees accent. Dus het was een beetje, zeg maar, een beetje het plat Amsterdams van Ierland, zeg maar. Mhm. En toen heeft mijn spraakleraar heeft me geholpen om het wat gepolijster te maken, wat meer educated Irish, om het maar zo te zeggen. En ja, dan kom je weer terug in Nederland en dan hoor je in één keer de sprake van Toes, Mhm. Riesens. Ik vind Riesens heel mooi, Mhm. qua klank, want ik zie heel klankgericht. Mhm. Ik denk van, wat klinkt dat zangerig? En het is helemaal niet lelijk. Ik vind het niet lelijk. Mhm. Dat mag iedereen zelf weten, nou je dat mooi of lelijk vindt. Dat hoor je me niet te vertellen. Ik bepaal zelf wel wat ik mooi vind. Dus, maar onderwiel hun ik wel iedere keer nog steeds die misverstaan van het is slecht voor u, het is lelijk, het is dom, het is boers. Nou, en ik vind mezelf niet dom en niet boers. En ik vind het hartstikke mooi klinken. Ik denk van, daar moet ik meer mee doen. Nou, en dan kom je al gauw in de Twentse spraakbeweging terecht. Mhm. En zeker omdat ik een jong kerel zie, Mhm. val je dan natuurlijk meteen op. Ja, ja, Want, ja. Eindelijk iemand... als het CBS ernaar zal kijken, dan gaan ze dan een paar mooie cijfers vuur op kunnen je tellen. bent de enige onder de gemiddelde leeftijd. Ja, precies. Ik dan trek al. het flink naar beneden. Ja. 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 En nou ja, en van het een komt het andere. En wat vaak het probleem is bij de oudere generatie, is dat hij verlangt naar vroeger. Ja. Maar ik ken haar vroeger niet. Nee. Want ik ben een jong kerel. Ja. Al dat genuil, zo te zeggen, over vroeger, daar heb ik niks met. Daar kan ik me eigen niet kwijt. Dus ik zie juist heel slim de andere kant op begonnen. We moeten vooruit met de sprake. We moeten niet altijd maar achter me kijken. We moeten eens een keer de andere kant op. En ik verneem ook dat juist aansluit bij de jonge leu. Mhm. Terwijl dat die ons ik allemaal achter de oren krabben van hoe bereik je de jeugd? Ja. Ja, dat bereik je ze niet. Duur met kleerdragen en met klompen. En met Nee. verhaalken zo. En Johanna die niet huilen met Hendrik. Hendrik. Ja, nou, ja, bijvoorbeeld. Ja. Dus door die sprake te moderniseren, sloot dat ook weer aan bij jonge morgen. En daar heb ik wel een beetje mee een missie van gemaakt, zeg Ja. maar. En zo heen gaan zin ik eens op Facebook. Toen Facebook nog wat meer aansluiting had bij de jeugd. Ja. Heb ik een Facebookpagina opgericht, Weltspraken. Ja. Om leu te laten nadenken over dat het plat niet alleen maar van hier is, maar dus de hele wereld ook kan. Als je daar misschien al maar in gelooft. Ja. En ja, ik verneem me nooit. Ik had net al in Limburger. Ik heb met een Limburger heb ik platte geheerd. Met een vrees. Ja. Ik spreek regelmatig leu uit Noord-Duitsland. Ja. En mijn niece aanwinst. Nee, misschien wel op Twitter voorbij zien komen. Met een Zweed. Ja. Want als je erover gaat verdiepen, dan ontdek je dat het Scandinavisch heel veel van het plat heeft meegekregen. Ja. Dus, en dan wil ik testen hoeveel er dan. Ja. Want ik neem er geen genoegen met van, het is ongeveer zo. Ja. Ik wil het precies weten. Ja. Dus dan gaan we dat zelf onderzoeken. En hoe meer als ik ermee bezig zie, hoe meer hij dat ook zelf serieuzer gaat nemen, zeg maar. Ja. En dat niet zomaar iets is, een keer lollig zoiets waar je er bij doet, want dat is het heel vaker. Het is een museumstukken. Je trekt het over zo een keer uit de kasten. Je poest het stof, een beetje af. Je kijkt er een keer naar. Je doet een vestje. 2 minuten, 3 minuten. Goh, wat was dat mooi, hè? En dan gaat het weer terug in de kasten. Dan denk ik van, nee, het is een sprake. En een sprake moet je gebruiken. Mhm. Dan moet je inzetten. Net zoals dat je hier alles in het Hollands kunt doen.
moet ik wonen, alles in het plat kunnen doen. Mhm. Niet omdat dat moet, maar omdat het kan. Ja. Dus als iemand het niet versteekt, prima, dan doe Maar het in het ja, Nederlands. taal dat brengt natuurlijk leuk bij elkaar. Hè? Dus Ja. dat kun je, dat is wel goed dat je dat Ja. aan wilt houden. Precies, maar het wordt in Nederland altijd zo overbakend. Ja. Van, je moet allemaal dit soort Nederlands kunnen. Terwijl dat een vluinig verloop is. Ja, en dat bedoel natuurlijk vanuit de regering, vanuit de overheid is het in Nederlands, dat is natuurlijk de taal die iedereen gebruikt. En hoe hij met communiceert naar de bevolking. Mhm. Maar goed, er wordt natuurlijk ook in het Fries gecommuniceerd, er wordt natuurlijk ook in het Arabisch en in het Engels Ja. gecommuniceerd. Dus ik kan me voorstellen, dan denk ik van, nou, ik wil ook eens een keer wat in het plat hebben. Mhm. In het Rieses of in Ja. het Neder-Saxisch. En het zit in onze aard om dat niet te willen. Ja. Om altijd maar het weer ja te nikken. Ja. Maar altijd maar het weer ja nikken, dat heeft er ons toe gebracht dat die sprake nu om toch steeds. Ja. Dat het te slecht mee gaat. Ja. Dus wie moet elke eens een keer wat vaker met een voet op tafel houden, denk ik. En ja, er wordt altijd gezegd, plat als het kan, Hollands had mut. Ja. Maar wanneer moet het dan? Dat is een rekbaar begrip. En ik wilde juist dat meer oprekken, zeg maar. Ja. En ja, ik probeer het dan altijd... Het klinkt altijd heel fanatiek en heel... Hollands als het niet anders kan. Dat je nou kunnen zeggen. ja, nou ja, goed, ja. Dat is weer het andere uiterste. Er zit ook een stuk fatsoen in. Ja. Maar wanneer is het nou fatsoenlijk en wanneer is het nou boers om het duur te drijven? Ja. Ja, boersen vind ik het trouwens zelf ook niet. Hè? Want toen ik in Amsterdam kwam, toen kreeg ik natuurlijk ook wel commentaar. Hè? Wat kan je, wat heb je een raar accent. Nou goed, hè, van de medestudenten kon je die kan je allemaal wel gewoon Hollands. Maar de Amsterdammers zelf, ja, die kan je ook allemaal zo plat als het maar kan. Mm-hmm. Ja, alsof, ja, daar kun je natuurlijk niet zien, dat is boers. In wezen is het natuurlijk net zo boers als plat doet Twente. Ja, het is gewoon een ander accent. Het is gewoon een ander accent, ja. Ja, nou precies. En dat is dus het punt waar ik ook tegenaan loop. Hè? Op de universiteit, omdat het een Engelse opleiding was, deel alles in het Engels. Ook boetende in de wandelpetten, zeg maar, deel Engels met elkaar. En dan begin je heel fanatiek met. En dan zeg je allemaal tegen elkaar van, wie gaat er hele dagen Engels tegen elkaar in, want dat is groot. Ja. Dat is groot voor de ontwikkeling van hoe Engels en voor de vluinigheid van. Nou, dat doe je een maand, dat doe je 2 maanden. En als we heen gaan, dan wen je eraan. En dan denken we, ja, alsjeblieft. En dan schakelen je me naar het Nederlands. Ja. En dan in één keer hoor je mijn accent. Ja. Dus dan in één keer kun je mijn Twentse accent voor de dag. Terwijl als ze dat daarvoor nooit gehoord hadden. Ja. En toen in één keer was het van Herman Vinkers en zeg maar, ik kreeg dat soort dingen te horen. Oh, wat grappig. Ja, oh, cola. Oh, met wat dreugen. Ja. Oh, ik kun zo dreugen hoe het nog kom. Ja. Toen denk ik, ik doe maar wat. Ja, nou, precies. Dus ik denk van, dan zit ik zo Engels, dat ik denk van, ik kan proberen nu het af te leren. Of ik kan leuk proberen te ouwen dat er eigenlijk niks mis met is. Nee, ja. Dus, en dat doe ik niet door het voor te steken, maar door het zoveel mogelijk te laten horen. Ja. En zo is dat hele weltsprache denk ik ontstaan. Dus eerst met Facebook. Nou ja, en Facebook, daar scroll je voorbij. En dan is het voort. En een dag later zit ik kwijt. Dus toen heb ik er nog een website bij opgezet. Ja. Weltsprache.nl. Ja. En toen raak ik Facebook een beetje op zijn beloop. Instagram. Inmiddels ook op TikTok. Dus ja, dan kun je er ook mee worden. Poepoe. Kun je op voor je tijd, hè? Ja, absoluut. Het is allemaal nog vrijwilligerswerk. Dus, ja, ook nog, ja. Dus dat is lastig. Maar goed. Ja, maar kun je nog ondersteuning van het een of het ander? Ik verneem wel dat er een kleine kern is die dat wel heel mooi vindt. Ja. En dit het snapt, zeg maar. Dit het punt snapt. Ja. En ik verneem ook vooral dat er vooral jonge lui zijn die daar in met weet, zeg maar. Het is, je verneemt wel dat er weer een soort herontdekking van de roots is, zeg maar. Dat is wel mooi om te zien, want iedereen kan overal terecht op internet. Wie kan de hele wereld houden, maar hoe won niet? Ja. Wie leert Engels op school, wie leert Hollands op school. Maar als je boeten op de straten loopt en die kan bij uw vader en moeder en bij opa en oma om de duren. Wat kan je tegen? Die kan je geen Engels. Nee. En in een winkel bestel je dan, I'd like to buy a bread please. Of zeg je nou, mag ik een stoeten kopen? Ja. Dus dat is een groot verschil. Ja. En dat ontdekken de jonge lui steeds meer. En dat is wel mooi om te zien. Ja. Nou, mooi hè. Mooi verhaal.
Dus, nou ja, door zitten we nu hier. Ja, precies. En met plat kom je helemaal tot in Den Haag, jongens. Ja. Ja, volgens mij is het duur of niet? Ik dacht het. Glad werk. Ja. Dick, ik wil u bedanken. Hartstikke mooi dat je de tijd neemt. Graag gedaan. Dat je dit allemaal hebt overzet. Speciaal in beeldspraken ontvangen. Helemaal een kamer in de richt. Ja, je moet er ook met zo ruim foto van maken. Ja, dat ben we ook. En wie moet nog een selfie hebben. Met alles, Ja. Ja, hartstikke mooi. Ik zal zeggen, dank je weer. Gewoon succes Ja, met ja. alles wat je doet. En we spreken elkaar.